Nou ja, ik ben op de hichte van het nieuws dat er vannacht of juist de Joenlab een verdachte oppakt is. Nou ja, daarvoor hebben we dus dat hele grote onderzoek opzet. En geloof is dat eruit kan. Dus er is denk ik opluchting. Dat er nou een verdachte is. En dat wie het doel heeft om eindelijk dat duidelijk te krijgen hoe is dat kan. Komt er nou rest, denk je? In zekere zin wel, denk ik. Maar ik ga met de illusie dat zo'n heftige gebeurtenis, want er wordt een verdachte, die moet veroordeeld worden als het rond te krijgen is verder. En dan ga je een heel rechtelijk circuit in. Dus voorlopig bloot dat wel onrustig. Maar het lijkt er wel op dat er nou een hele serieuze gedachte is. En dat in ieder geval de dier wel in zicht is. Ja, en in uw gemeente? Ja, dat is erg. Maar het is ook wel een beeld wat natuurlijk bij veel van dit soort vreselijke misdaden heel vaak wordt. En dus dat is ingrijpend voor zo'n minskip. En ingrijpend ook weer voor de familie, voor Heid en Mem.